De wereld verandert snel. Personeel vergrijst, de kennis van nu is morgen al verouderd en klanten worden steeds kritischer. Hoe ga je er nu voor zorgen dat jouw bedrijf voorbereid is op de toekomst? Daarover gaat de Dag van de Sociale Innovatie op 18 november. Op de Dag van de Sociale Innovatie komen ondernemers en werknemers aan diverse innovatietafels samen tot praktische oplossingen. Ze geven antwoord op de vragen: hoe houd ik mijn bedrijf innovatief en hoe onderneem ik slim in een snel veranderende economie? Hoe organiseren de slimste ondernemers van Nederland hun bedrijf zodat ze voorbereid zijn op de toekomst? Het had er bij ons mee te maken dat we te groot werden, richting van 130 zeg maar, richting 150 medewerkers. En we hadden één managementlaag en eigenlijk werd die span of control van de verschillende managers werd te groot. Maar op het moment dat je gewoon aan medewerkers vraagt, en dat heet sociale innovatie, van wat kan er slimmer, sneller en handiger, dan komen ze met de mooiste ideeën waar je zelf niet op had kunnen komen. En het draagvlak om dat dan vervolgens uit te voeren is ook nog eens een keertje heel groot. Dus dat is echt een magisch effect. Dus we onderzoeken ook van wat zijn jouw sterke punten. Want als jij meer dan driekwart van je tijd mag acteren op die sterke punten, ja, dan word je en een stuk gelukkiger. En je kunt gaan excelleren, zeg maar even. En het excelleren is natuurlijk eigenlijk wat je graag wil van je medewerkers in je bedrijf. Wil jij ook slim organiseren en ondernemen, zodat je bedrijf toekomstbestendig is? Kom dan naar de Dag van de Sociale Innovatie op 18 november en meld je aan als host of deelnemer van een innovatietafel. Voor meer informatie ga je naar www.mvonederland.nl/dagvandesocialeinnovatie.